Welkom iedereen. Fijn dat jullie er allemaal zijn. Voor degenen die mij niet kennen, misschien kennen jullie mijn vader nog. Ik ben de dochter van Gerrit Rasing, die 60 jaar geleden tuincentrum De Heeg is begonnen, bij zijn ouderlijk huis. Tijdens de zoektocht naar oude winkels kwam ik de naam van Lambertus Welling tegen. Hij is rond 1811, wanneer het van Napoleon het bevolkingsregister moet worden bijgehouden. Een van de eerste die in die dam als winkelier staat vermeld. Nou komt die naam Welling ook in mijn stamboom voor. Dus ik ben even gaan kijken en ik kwam erachter dat dat een bedovergrootvader van mij is. Dus in de rechte lijn familie. Ik neem jullie mee door het proces van het tot stand komen van het boek. Dit verhaal begint in 2018. De OVD heeft in dat jaar een open dag met als thema winkels in Didam. De open dag werd bij Jan en Jan gehouden en aan de hand van oude foto's werd een beeld gegeven van de voormalige winkels in Didam. Wel jammer dat al het werk en die leuke informatie maar voor één dag tevoorschijn is gehaald. Hier en daar kwam dan ook de opmerking van bezoekers: is daar geen boek van? Nee, daar is geen boek van. Wel een goed idee. Is verder over nagedacht en begin 2019 is een groep enthousiaste medewerkers begonnen en aan de slag gegaan met het boek. De samenstelling van die groep is in de loop van de tijd aangevuld tot zo'n 14 actieve leden. Maar daarnaast hebben we ook anderen geholpen met informatie verzamelen en iedereen daarvoor hartstikke bedankt. Zonder al die hulp was het niet gelukt. Heel mooi verteld, José. Geweldig. Helemaal goed. Alleen, voor nu toch eens tijd dat we eindelijk het boek zelf eens komen zien. Dus ik zou zeggen, Harmke, kom maar op met de kar. Ik zou willen vragen of Anton en Thea Bulder naar het podium willen komen. De overhandiging van het eerste exemplaar, de officiële overhandiging mag ik zeggen, aan Anton Bulder en Thea. Dat is de wens van José om dat op deze manier te doen. Even een kleine toelichting hierop. Anton die is als 60 jaar geleden begonnen als met een juwelierzaak aan de Wilhelminastraat in Didam. Foto hier linksboven zo te zien. Zij hebben in 1977 is de winkel verplaatst naar de Hofstraat. Het pand aan de Wilhelminastraat bestemd voor het nieuwe winkelcentrum De End, dus moest worden afgebroken. Nou goed, ik wil jullie in ieder geval veel succes wensen met het nieuwe boek, veel leesplezier. En ik zou zeggen, hopelijk nog dat jullie lang hier aanwezig mogen zijn. Wij willen ook de huidige voorzitter Roland Amting vragen om naar voren te komen om in ieder geval het tweede exemplaar van dit boek officieel in ontvangst te nemen. Ja. Nou, voordat we dat boek gaan geven, wil ik nog even iets vertellen. Haar ken ik. Hebben het idee opgevat om een boekenlegger te maken voor bij het winkelboek. Zo gezegd, zo gedaan. En hier op beeld zie je hoe die boekenlegger eruit ziet. En de boekenlegger is gesponsord door Gasvrij Didam. En iedereen die een boek koopt, krijgt er een boekenlegger bij cadeau. Jullie.
alsjeblieft. Dank je wel. Nou, welkom. Ik ben Ronald Amping. Ik ben de voorzitter van Stichting Ondernemersfonds Gastvrij Didam. Alle ondernemers die in het centrum zijn geplaatst, zeg maar, zijn ook lid van Gastvrij Didam. Toen wij hoorden van het boek van de winkels in Didam, besloten wij meteen om dit prachtige initiatief te steunen. Zonder verleden geen toekomst en de winkeliers van vandaag die borduren eigenlijk nog voort op gastvrije historie van de winkeliers van vroeger. De gastvrijheid, de service, ons kent ons, dat is eigenlijk wel Didam. Het is gratis parkeren, het mooie centrum. Eigenlijk alle winkels zijn nog mooi bezet en dat moeten we ook zo houden. Alle aangesloten ondernemers die krijgen een exemplaar van het boek Winkels in Didam. Voor sommigen zal het een feestje van herkenning zijn. En ondernemers die nog niet zo lang in Didam zitten, die zullen zien eigenlijk dat de winkelaanbod altijd al breed en bijzonder was. Ik ben er dan trots op dat ik vandaag namens alle ondernemers, deelnemers van Gastvrij Didam, de tweede exemplaar van dit boek mag ontvangen. Ik wil dan graag José en de team die er helemaal achter heeft gestaan, bedanken voor dit prachtige boek. En ik wens iedereen heel veel leesplezier, dus applausje voor de lezer. Jan, dus nogmaals hartelijk dank voor jullie inzet en voor het fantastische resultaat. En ik heb als blijk van waardering heb ik namens de vereniging uiteraard de bloemen. En ik heb daarnaast nog een kleine attentie om met jullie gezin samen nog eens even rustig de revue te laten passeren in een lokale horecagelegenheid. Dankjewel. Ik ben Ans Koster van Ans Koster Body Fashion. Vroeger heetten we K-Markt, Koster Textiel. We hebben verschillende namen gehad. Mijn vader en moeder in dit geval. We hebben in de Kerkstraat gezeten. Inmiddels ben ik verhuisd naar de Oranjestraat. Maar in de Kerkstraat, daar staan verschrikkelijk mooie foto's over in. In het prachtige boek van OVD, Winkels in Didam. Ik moet zeggen dat het me echt ontroert om te zien hoeveel leuke foto's van allerlei winkels erin staan. Natuurlijk die van ons, met mijn vader en moeder, die er inmiddels allebei niet meer zijn. Maar het is echt prachtig om te zien hoe alle winkels gedocumenteerd staan in dit prachtige boek. Als meestersnaam ben ik Tony Cornelis uit de Ravenstraat in Dida. En ik ben vroeger bij de Reus in betrekking geweest, verachten. Mijn zuster Jo, die was veel in de winkel, in de verkoop. En we hebben daar een hele mooie tijd gehad. En we moesten altijd lachen. Als de reus en de juffrouw niet thuis waren, dan gingen ze naar de wei toe. Naar de kieken, naar de beesten. Of de juffrouw ging ergens naar huis toe. Naar Gortschalk, want daar was zij. Gortschalk uit Zevenaar, van de bakken. Daar waren broer en zussen. En dan werd er achter in de slachterij werd er dan biefstuk gebakken. Met veel personeel en wij allemaal lachen. En zo gauw we het op hadden, alles opgeruimd. Want dan kwam de juffrouw en de reus weer thuis. Dat was vast bedoeld. We zitten hier bij Frank Scheerde, de kapper. Wie kent hem niet? Ja, ik ben hier vandaag om het boek in ontvangst te nemen van de winkeliers uit Didam.
Ik vind het gewoon een geweldig initiatief van de Oudheidkundige Vereniging dat ze zo'n boek gemaakt hebben. En dat, ja, dat maakt me heel erg blij. Samen met Wilma zijn we om dit boek hier in ontvangst te nemen. En onze zaak bestaat dit jaar 90 jaar. Mijn ouders zijn in 1932 begonnen. En ik denk als zij dit mee zouden maken, dat ze dat ook wel als een heel bijzonder zouden zien. Maar ja, helaas, die zijn allebei al lang natuurlijk overleden. Maar we hebben nog steeds de zaak in de kapsalon in Didam, die voortgezet wordt door onze dochter Audrey. En aan de Kerkstraat. Wat ik heel bijzonder vond, is dat Didam opgedeeld was vroeger in wijken. En ik vroeg me af hoe het kon dat ik dacht dat Kerkstraat 5, waar we nu zitten, vroeger Dorpstraat A3 was. Maar Dorpstraat is dus eigenlijk ontstaan doordat in de volksmond de straten een naam kregen en die hebben het Dorpstraat genoemd. Maar een officiële naam is het nooit geweest. En dat is wat ik, waar ik heel erg verrast over was. En het leuke is dat Kerkstraat, Dorpstraat A3 nu overgenomen is door mijn dochter die haar naam schrijft met A3. Dankjewel.